kijken en er staat, het is daar donker. Oké, ik heb volgens mij ook meerdere kanten waar ik op kan. Want ik kan een riool in, maar volgens mij kan ik ook door een deur heen. Oh mijn god, ik moet waarschijnlijk ergens naar binnen kruipen zometeen. Ik kan wel een kaars meenemen om dat te doen, maar dat is wel fucking eng. Die deur is op slot, dus ik moet waarschijnlijk door het riool heen. Maat, ik kom weer bij een of andere heftige puzzel. Finally, another soul here to save me. I've been trapped in this hellish castle for ages. Now listen, there is a way for us to escape, but I need your help. You see that apparatus over there? Get it to work and retrieve the stone within. I'll explain later. Once you're done, meet me upstairs in the greenhouse. Good luck, friend. Kreeg je ook een cutscene? Ja, ik kreeg een heftige cutscene, kreeg ik. Iets over een dolk. Ik weet niet wat jij nu te zien... Ik zag een andere persoon en die zei dat ik hier zoiets moest zien te pakken. En daarna hem moest terugzoeken in de greenhouse. En that's pretty much it. Oh, ik kreeg een heftige cutscene van iemand over een dolk die ik opeens in mijn handen had. Alleen toen had ik hem niet meer in mijn handen. Nou, ik sta nu in een kamer, gevuld met water. En boven mij zit elektriciteit. Dat is meestal geen goede combinatie. Dat lijkt mij ook niet. Ik sta voor een wand met allemaal soort van, wat zijn het, van die lightbulbs, zeg maar, met kleuren eraan. Ja, ik heb overal fuses met allemaal kleuren. Dus eentje is geel, eentje is blauw, de andere is dubbelgeel, de ene is rood. Enkel groen, dubbel rood, dubbel blauw. Ja, die komen wel overeen met wat ik hier zie, maar ik kan hier niks doen. Ik weet niet of jij ergens op kan klikken. Ja, ik kan overal die fuses uittrekken. Nou, ik zou zeggen, probeer maar wat, dan kunnen we kijken. Ik word geëlektrocuteerd, help. Oké, try again. Hendel over. Wat zeg jij? Dat is waarschijnlijk mijn schuld, want ik haalde een hendel over. Ik kan hier alleen maar kijken, dus het ligt. Jij moet echt iets doen. Ik zie al hoe het is, want elke keer als ik die hendel overhaal en het is niet goed, komt die bal met elektriciteit dichter bij het water. Oké, er komt nu elektriciteit uit dubbelblauw bij mij. Zie jij ergens een patroontje lopen op een manier? Ja, het is zeg maar een soort spinnenweb van draden. Ik moet het even zien te ondervinden hoor, want ik ben ook echt bijna dood hier zo. Nou, ik hoor wel wanneer ik wat mag doen. Maar dit is dan geel... Zonder. Nee, die kan ik hier niet uitpakken. Nee, dat is de enige groene die ik heb. Ja, dood.
Dat idee had ik al. Oké, deze is even raar. Oké. Ja, ik sta weer in de kamer en ik heb alle soorten fuses hier zo. Ja. En ja, ik moet die fuses in bepaalde pilaren leggen die allemaal verbonden zijn met een koord aan elkaar. En die gaat uiteindelijk naar de volgende deur. En bij de eerste heb ik al geen fuse erin zitten. Oké, maar ik heb waarschijnlijk wel hier de map, zeg maar, welke aan elkaar gebonden moeten worden. Dan gaan we dat eens proberen. Als het goed is, heb je maar één torentje die maar twee kanten op kan. Klopt dat? Dus welke kleuren moeten er in de eerste? Nou, ik heb hier geen eerste of zo. Dat heb ik niet. Ik heb hier, het enige waar we kunnen beginnen, omdat die uniek is, is er één torentje waar waar maar twee kanten op kan, zeg maar. Ja, dat zijn er meerdere bij mij. Als het goed is, zou er maar eentje moeten zijn die maar twee uiteindes heeft. De rest allemaal meer. Nee, bij mij hebben ze er allemaal maar twee. Dat is raar, want ik heb hier eentje van vier. Drie van vier heb ik hier. Oké, dan gaan we gewoon kijken of ik of de plattegrond hetzelfde is. Heb je er eentje die gewoon echt in het midden zit? Ja, maar die is aan niks verbonden. Want dat is de bal die mij uiteindelijk gaat doden. Ik snap er echt helemaal niks van. Ja, ik heb allemaal kleuren, alleen... Ja, ik heb hier wel een web, zeg maar. Alleen, ja, het komt niet overeen met wat jij zegt. Heb jij er eentje met een gele rode? Gele groene? Ja, ik heb er een met een gele en een groene. Hoeveel uiteindes heeft die? Vier. Dat vind ik dan raar, want ik heb er dan maar twee. Heb jij er eentje met een blauw-rood? Ja, die heb ik ook. Die heeft drie uiteindes. Wat is dan het begin? De enige die bij mij twee uiteindes heeft, is de rood-groene. Ja, en die heb ik in mijn hand. Die moet ik ergens kwijt. De rest van de kamer, hè? Is het gewoon één cirkel of hoe ziet die kamer er verder uit? Ja, het is één cirkel met allemaal plasmapilaren. Alleen die zijn stuk voor stuk aan elkaar verbonden. Dus de een met de ander en die weer met de ander en die weer met de volgende en die weer met de volgende en die weer met de volgende. Zou het zo zijn dat het gewoon één cirkel moet zijn? Nee, want ik kan die kabels niet herbinden of zo. Ik heb echt alleen maar ja, een soort van zekeringen in mijn handen. Nee, dat snap ik. Maar dat op het moment dat ik nu zeg maar de volgorde bepaal door ze allemaal één keer aan te raken, zeg maar. Dat we dan in één rondje komen en dat die dan bij jou gewoon één, dat het bij jou gewoon één cirkel is, zeg maar. Alles zit om en om aan elkaar verbonden, toch bij jou? Ja, denk het wel, ja. Oké, laat me iets proberen. Kies gewoon een willekeurige met groen-rood. Heb ik gedaan. Dan de volgende wordt blauw-geel, of mag je dat niet zelf kiezen? Ik heb geen blauw-gele, die heb ik niet. Dat is ook interessant. Heb je wel een enkel blauwe? Ja, die heb ik wel. Oké, dan plaats je die in de volgende. Ja, en de volgende daarvan? Daar heb ik dus meerdere opties, dus dan wordt het lastig. Ik heb de optie enkel geel, geel-groen en blauw-groen. Die blauwe, die loopt bij mij naar een geel-groene. Oké, duidelijk. Heb jij dan de mogelijkheid om naar blauw-groen te gaan? Nee. Heb je wel de mogelijkheid om naar enkel geel te gaan? Ja, die mogelijkheid heb ik. Ja, de enkel geel heb ik en die loopt nou door naar een blauw-rode. En die loopt weer door naar een lege. Oké, en aangezien jij blauw-geel niet hebt, dan kan je alleen nu nog maar door naar blauw-blauw. Ja, die heb ik. Dan ga ik nu snel de hendel overhalen. Dat werkte dus blijkbaar niet. Nee, volgens mij klopte die wel, want hij ging wel door. Alleen waren we net te laat met de hendel overhalen, want hij was dan bij mij een soort van aan het laden.
Ah, oké. Okay. Dus we moeten nu gewoon snel zijn. Waarschijnlijk wel, ja. Oké, okay, ik denk dat ik hem nu snap, maar vanuit hier is het heel lastig. Ja, oké. Okay. We denken het te snappen, dus we gaan het nog een keer proberen. Ja. Oké, okay, je begint bij rood-groen en gaat dan naar enkel blauw. Rood-groen. Enkel blauw. Ja, en die enkel blauw loopt door naar een geel-groene. En die geel-groene daar loopt door naar niks. Ja, die geel-groene gaat dan door naar enkel geel. En als het goed is, loopt die weer door naar rood-blauw. Ja, dat klopt. En die loopt door naar... dubbelblauw. Ja, en die loopt dan door naar de volgendeplasma deur. Dus ik haal nu de hendel over en dan gaan we kijken of die werkt. Ja. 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 Volgens mij klopt die. Oké, okay, ja, we hebben hem gehaald, maar er is niks gebeurd bij mij. Jawel, de deuren gaan open, boven. Ja, ik heb hem door, ik moest iets oppakken wat ik niet had gezien.